Kerstvers Tweede Kamerlid Mustafa Amhauc hield donderdagmiddag zijn maiden-speech in de Tweede Kamer. Zijn speech had een persoonlijk tintje. Amhauc sprak over zijn vader die als gastarbeider naar Koningslust kwam. Een maand geleden werd ik beëdigd in het bijzijn van velen van jullie. Mijn vrouw en kinderen en enthousiaste supporters uit het Noord-Limburgse, het centrum van Europa. Mijn vader kwam in 1963 naar Nederland als Marokkaanse gastarbeider. Vandaag de dag is dat een soort synoniem van economisch vluchteling, maar dan op uitnodiging. Hij hield van aanpakken en deed dat ook, tot aan zijn welverdiende pensioen aan toe. Ook sprak hij over de gemeente Pele-Maas. Hij benoemde het begrip zelfsturing als kenmerkend voor de gemeente. Ik kan u vertellen, als je als Marokkaans-Nederlands jongetje opgroeit in Koningslust met 1200 inwoners, dan krijg je het Limburgs dialect met de paplepel ingegoten. Je kunt kiezen tussen heljes of heljes. Meer keuzes zijn er niet. Pele-Maas is een plattelandsgemeente bestaande uit de voormalige gemeenten Helden, Kessel, Meijel en Maasbree. Het staat bekend om zijn sterke zelfsturing in de verschillende unieke kernen. Niet wachten op de overheid of u vraagt en wij draaien. Deze mentaliteit van samen aan de slag gaan met allerlei verschillende mensen en organisaties heeft mij altijd zeer aangesproken en blijft mij energie geven. Zaken in beweging brengen, verbeteren en vernieuwen. Of dat nu bij onze handbalvereniging BVHC is of elders. Het maakt niet uit. In de lokale politiek heb ik verschillende rollen vervuld zoals raadslid, fractievoorzitter of afdelingsvoorzitter. Vanuit mijn eigen identiteit, of dat nu moslim, Limburger, CDA, Marokkaanse Nederlander of techneut is, heb ik altijd mijn verantwoordelijkheid genomen om vanuit idealen een positieve bijdrage te leveren aan een beter Nederland. Een Nederland waar we samen veilig kunnen wonen, waar je een passende opleiding kunt volgen en waar veel kansen zijn om een trotse bijdrage te leveren, met je handen of met je hoofd. Mijn inzet zal zijn om dit zo te houden, soms streng en dan rechtvaardig, maar altijd van een inclusieve samenleving. Voorzitter, ik wil graag mijn persoonlijk gedeelte afsluiten met een citaat van Jan-Peter Balkenende uit 2005. Eigenlijk is Nederland een land waar je geweldig trots op kunt zijn. En kies alstublieft voor de positieve energie. Na zijn openingswoorden vervolgde Amhauc zijn speech over de samenvoeging van de gemeenten Schijndel, Sint-Oederode en Veghel. Tweede Kamervoorzitter Ariep feliciteerde Amhauc met zijn eerste speech en wenste hem veel succes toe. Daarna werd de Panningenaar gefeliciteerd door zijn collega's. In januari werd Amhauc beëdigd als nieuw Tweede Kamerlid voor het CDA. Hij heeft de portefeuilles Binnenlandse Zaken en Koninkrijkrelaties.